Goedemiddag, mijn naam is Ruud Kokkelkorn. Ik ben woordvoerder maatschappij en financiën voor de VVD hier in Heerlen, kandidaat raadslid en een witte hetero man van midden 40 en vader van 4 kinderen. Maar wel een onderwerp dat de VVD als liberale partij en mij persoonlijk ook heel erg aan het hart gaat. Als liberale partij hebben we denk ik altijd ook landelijk heel veel gedaan voor de emancipatie van de LHTBI'ers. Als we kijken naar een stukje landelijk beleid in de laatste jaren, gelijke kansen en rechten voor iedereen. We hebben bijvoorbeeld mogelijk gemaakt met wetgeving dat scholen leraren niet meer mogen afwijzen op basis van hun geaardheid. Het lesbisch ouderschap is mogelijk gemaakt en het veranderen van het geslacht voor transgenders is makkelijker gemaakt. Nou hoor ik ook vanuit mijn netwerk dat het nog makkelijker zou moeten kunnen, maar daar zijn stappen ondernomen. Zijn we daarmee met de emancipatie er? Nee, nog lang niet. Wat wil de VVD namelijk nog meer? En dan werken we samen met andere liberale en progressieve partijen. Ik noem een Jasper van Dijk van de SP. Ik noem ook D66 waar we een wetvoorstel samen mee hebben liggen. Het verbod van homogenezing samen met D66 wat binnenkort in de Kamer komt. Het is gewoon verschrikkelijk dat dat soort barbaarse praktijken, gewoon geestelijke mishandeling, dat dat nog steeds toegestaan is. Het is gewoon echt hoog tijd dat daar een verbod op komt. Homo's mogen op dit moment niet zomaar bloed doneren. Dat is natuurlijk belachelijk dat je op groep van een seksualiteit mensen uitsluit. Het gaat erom welk gedrag je vertoont, neem je risico's, maar gewoon aan de hand van een groep iemand uitsluiten, dat vind ik totaal onacceptabel. De overheid moet LHBT-instellingen en ook woningstichtingen meer mogelijkheden geven om pesten tegen te gaan. We hebben het hier helaas in Heerlen bij de Aurora-flat gezien, waar transgenders werden gepest. Daar moet geld voor vrijkomen dat daarvoor opgetreden moet worden. Het meerouderschap is een punt van de VVD, waar we ook het akkoord voor hebben ondertekend waar we voor staan. Dat moet in Nederland mogelijk gemaakt worden. Transitieverlof voor transgenders, dat moet eigenlijk gewoon vanzelfsprekend zijn. En de registratie van de X in het paspoort, dat komt eraan, maar dat is ook vanzelfsprekend dat dat er komt. We hebben ook binnen de VVD een eigen netwerk in de partij, wat ons steunt met dit soort standpunten, wat er zich voor sterk maakt. En we staan dus denk ik in onze optiek voor een heel stuk inclusief beleid. Helaas is dat lang niet altijd zo vanzelfsprekend zoals het zou moeten zijn. Ik ga er ook vaak vanuit, nee, er hoeft geen aparte aandacht voor, want het is toch vanzelfsprekend. Nee, het is niet zo. Een van de eerdere sprekers spreekt aan hoe het voor jongeren nog steeds moeilijk is om uit de kast te komen. En dat doet me gewoon pijn. Daar moet gewoon op scholen aandacht voor zijn. En het COC speelt daar een belangrijke rol in. Maar eigenlijk zou dat niet vanuit het COC moeten komen. Dat moet gewoon vanuit het onderwijs. Dat moet integraal onderdeel zijn. Daar moet niet apart aandacht voor. Dat moet in de genen van mensen zitten. Dus, maar helaas, dat is nog niet zo. En ook als het gaat over veiligheid en zeker bij mensen met een niet-westerse achtergrond. We hebben een AZC hier in Heerlen. Daar moet gewoon zeker ruimte zijn voor eigen persoonlijkheid, eigen seksualiteit. En dan gaat gepaard met een stukje veiligheid. En dat moeten we met handhaving, met de gemeente, moeten we dat gewoon borgen. Als gemeente moeten we dan ook genderinclusief denken. Een voorbeeld bijvoorbeeld, op het moment dat ik hier in Heerlen een restaurant zou willen beginnen, ben gerust, ik heb geen ambitie, maar stel, dan staat in het bouwbesluit dat ik een aparte toiletvoorziening voor dames en voor heren moet aanleggen. Dat is gewoon niet meer van deze tijd. Dat dat nog steeds in besluiten staat, dat dat opgelegd wordt door de overheid, dat kan in een land zoals Nederland niet. Ik denk dat ik eigenlijk al heel veel heb gezegd. Het COC, we hebben het er net eventjes over gehad, de Roze Zaterdag hier in Heerlen. We zijn een inclusieve gemeente en het zou ook heel belangrijk zijn dat het COC hier weer terugkomt. Samen met de gemeente, samen met de politiek, samen met het SC optrekt, een plaats creëert voor mensen, ook zeker voor jongeren, dat ze hier met mensen samen kunnen zijn in onze gemeente Heerlen. Ik denk dat ik daarmee eigenlijk bijna alle zaken heb genoemd en ik vind het gewoon geweldig dat we hier samen met progressieve en liberale partijen samen zijn. En ik roep iedereen vooral ook op, ga stemmen en stem inclusief. Ga voor Heerlen.